We zijn hier bij brouwerij nummer 20, dat zijn wij nu. Meer weten willen over de geschiedenis van speciale bieren? Van Joerta is dat mogelijk op de nieuwe website van Nederlandse Biercultuur. Ook de bieren van Bonifacius binnen hier op te vinden. En Bonifacius bier is ooit ontstaan op de markt. Daar hadden wij een abdij, Bonifacius abdij. En daar is bier begonnen te brouwen. En later toen is het particulieren hebben het overgenomen hier in Dokkum. Het bierbrouwen, toen zij er gestopt waren. Bonifacius had op dit stuit 4 bieren, maar een mooie geschiedenis. Is dat ze als liedse bierbrouwerij grutskop binnen. We zijn begonnen met het Maartenbier. En het was het ook ooit gebrouwen in Dokkum. En het was het een van de betere bieren van Friesland. En dat kwam ook omdat we heel helder water hadden. Het water kwam uit de bron. En ja, dan krijg je toch wel een hele mooie smaak van het bier. Dan hebben we de 8 guldens, het zwaarste bier wat je kunt krijgen. Dat was vroeger ook een duur bier, omdat het alcoholpercentage veel hoger is. En we hebben een fruitbier en in het fruitbier zit de moerbei. En de oudste moerbeiboom van Nederland, die staat hier op de markt van Dokkum. Dus we hebben wel mooie verhalen bij ons bier. Nevens Frank hadden vroeger een soort bier brouwd in Dokkum. En wie ze net smarig van een drankje. Het aantal in liters is enorm geweest. Er zijn miljoenen liters gebrouwen. En dat verbaast me wel. Dat er zo ontzettend veel bier gebrouwen is voor zo'n klein stadje. Want nu is Dokkum natuurlijk veel groter dan toen. Dus Dokkumers ben wel bier drinken, zou ik dat zeggen. Toen en nu. ja, inderdaad. Dat hebben we wel ons. Zei dat vroeger ook wel. Hè? Wat uit Dokkum komt, dat supt. Nou, dat zit er nog wel in.